Basisschool de Krokodaris had woensdag een primeur. Als eerste basisschool in de gemeente werd er namelijk een schoolbibliotheek geopend. En wat is er zo bijzonder aan deze schoolbibliotheek? Dit is de eerste school in Venray die echt op deze manier een schoolbibliotheek krijgt. Er is op dit moment nog geen structurele samenwerking tussen scholen, de gemeente en de bibliotheek. En dat willen we wel heel graag. Want je kunt zo'n mooie schoolbibliotheek, ja, dat gun je ieder kind op elke school. Vanuit de kansengelijkheid is het gewoon heel belangrijk dat alle scholen of alle kinderen ontdekken hoeveel mooie boeken er zijn en leesplezier ontwikkelen en daardoor goede lezers worden. Nou is dit een school met kinderen die thuis andere talen spreken ook. Is de bibliotheek daarop aangepast? Jazeker. Hier hebben we ook best wel wat boeken in andere talen. Omdat inmiddels wel uit onderzoek is gebleken dat het heel goed is voor kinderen om ook in hun thuistaal te lezen, om voorgelezen te worden in hun thuistaal. Dus dan is het heel fijn dat die kinderen die boeken hier ook kunnen lenen. Ze kunnen ze lenen om in de klas te lezen, want dat is eigenlijk een beetje wat men altijd bij de schoolbibliotheek denkt. Maar dat is hier ook weer anders, hè? Klopt, dus er wordt geleend voor gebruik in de klas, maar kinderen kunnen ook de boeken lenen voor mee naar huis. En dat betekent dat ze dan bijvoorbeeld in hun eigen taal een boek mee naar huis kunnen nemen, zodat papa en mama ook mee kunnen lezen? Ja, zodat ze voorgelezen kunnen worden in hun thuistaal. Ja. Dus het is puur bevorderlijk voor het lezen, niet voor het Nederlands? Ja, inderdaad. Echt voor het lezen. Ja, voor het bevorderen van het leesplezier. En het is natuurlijk heel goed als er lekker veel aandacht voor lezen en voor kinderboeken is op school. Maar je wil ook dat kinderen thuis lezen. Want het is heel belangrijk dat kinderen in de basisschoolleeftijd en ook eigenlijk daarna heel veel leeskilometers maken. En dat kan natuurlijk alleen als er thuis ook leuke, aantrekkelijke boeken zijn. Als je kijkt naar internationale vergelijkingsonderzoeken wat betreft lezen en dan vooral kijkt naar het begrijpend lezen, dan scoren Nederlandse jongeren heel laag. En als je ook kijkt naar het leesplezier, dan scoort Nederland, heeft de ene laagste plek. Dus Nederlandse kinderen hebben heel weinig leesplezier. En dan wordt vaak gezegd, ja, dat komt door de telefoon, social media, maar dat is in omringende landen natuurlijk ook zo. En daar is het leesplezier wel veel hoger. Ligt dat aan het beleid van onderwijs ook? Ja, het is namelijk zo dat in Nederland, we hebben als enige land samen met Vlaanderen begrijpen en lezen als apart vak op het schoolrooster staan. Dus het lezen is heel erg opgesplitst in verschillende stukjes. En nu wordt er wel gedacht dat dat ook wel een van de redenen is dat het leesplezier daalt. Daarmee wordt het ook heel methodisch eigenlijk ingevuld op school. Ja, in die methodes op school staan allemaal wel vaak korte tekstjes, maar die zijn vaak die hebben geen samenhang, die zijn ook niet zo aantrekkelijk om te lezen. Terwijl goed geschreven kinderboeken juist wel heel aantrekkelijk zijn om te lezen en waardoor je intrinsiek gemotiveerd bent om het te lezen. Dit is de eerste school die dit doet. Ik denk dat jij heel graag andere scholen ook ziet komen. Ja, wij willen dit heel graag op alle scholen in Venray.